Nederlands, het is dat ik verkies. Hier ben bleef het vriezen, boeten door is het een gries. Dus hard het warmte, daar zak je ik net terug het is. De focus bij mezelf, zo raad je ik net van geweest. Ik zet ze bij een titel en misschien is het vol de prijs. Nou, wat drinkt er nog meer, Ries? Ik wil graag wat zeggen en ik vind den held al met wees. Een Engelsman, sorry please, en een screech voor Bobberies. Nou, ja, al verstaan, moet er breed en green het zee. Is hudder, hypotheek, maar het is. Ze zijn fantastisch. Elio mij door de Gurbe en Anneke bij en al die woorden gasten. Want zo neem ik ze maar even, dan maak je zeker met het Jongersgala game nog heen.